We bereiden ons langzaam voor op de 11e van de 11e. We gaan met Christel binnenkijken bij een bijzonder interieur en Hanneke neemt ons mee naar de expositie van Evert Thiele. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg en leuk dat u kijkt. Vanavond aan de desk hebben we Hanneke, Jean-Paul en Christel. Fijn dat jullie er zijn. Ja, Christel, welkom, want je bent voor ons een nieuw gezicht aan tafel. Ja, klopt. En ik heb al horen fluisteren dat we je al vaker gaan zien. Dus ja, ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig. Wat doe je zo in het dagelijks leven? Dat klopt helemaal. Ik mag een aantal keer aanschuiven. Ik ben kleuradviseur. Ik ga bij mensen langs om leuke kleurtjes hun huis nog sfeervol te maken dan het al is. Daar een mooie toevoeging aan te kunnen geven. En ik werk nog in een verfgroothandel. Nou, volgens mij heb jij voor heel veel dames een echt droomberoep, of niet? Ja, het wordt wel flink geambieerd. Ja, dat snap ik. Ja, volgens mij ga je straks een stipje van de sluier geven over de trends van dit jaar. Dus daar ben ik al heel nieuwsgierig naar. Ja, ik had dat gezien in het draaiboek. Ik denk, daar moet ik gaan opletten. Oh ja. Het is een bijzondere kleur die we gaan behandelen. Ja. Het is niet iets met rood, geel en groen toevallig? Nee, dat laat ik aan de carnavalisten over. Ja, want met het vallen van de nacht, de donkere dagen. Ben jij al in de stemming, Hanneke? Voor carnaval? Ja. Natuurlijk. Ja, ik draai al de hele zomer carnavalsmuziek. Ik geloof er niks van. Nee, dat is ook niet zo. Nee. Ja, ik kreeg al de eerste appjes van welke optocht we gaan meedoen. En ja, Jean-Paul, jij zit er al helemaal in volgens mij. Ja, wij zijn namens Kiwani Spelen Maas hebben wij besloten om 3 keer 11 te gaan organiseren. Op de 11 van de 11e het inschieten van de carnaval voor de 11 kerndorpen van Pelemaas. En dus daar zijn we al een hele tijd mee bezig met de organisatie inderdaad. Ja, wat leuk. Maar ja, ik hoor je zeggen, je doet het namens de Kiwanis. Ja. Namens de Kiwanis sta je ook hier. Volgens mij organiseert de Kiwanis heel wat hier in en rondom Panningen. Klopt, wij doen de ondernemersprijs organiseren wij. Ja. Nu dan 3 keer 11 komt erbij. En eigenlijk alles wat we ophalen aan revenue, dat kunnen we uitgeven aan goede doelen. En dat heeft weer betrekking op kinderen, met name in Pelemaas. Dus het is echt voor een goed doel? Het is altijd een goed doel, 100%. Ja, oké, dat is ook goed om te weten. Maar de 11e van de 11e is dit jaar op maandag. Is dat niet lastig voor jullie? Het is natuurlijk wel lastiger, want de mensen die daar naartoe willen komen, zullen dus een vrije dag moeten opnemen. Alleen de echte carnavalsvierders, die verwachten we wel dat die sowieso de 11 van de 11 vrij houden. En er is natuurlijk een heel programma heel de dag. Dus ja, er is altijd wel tijd om even aan te sluiten, denk ik. Ja. En volgens mij krijgen wij dadelijk al, ik mocht nog niks zeggen, ik weet het trouwens ook niet, weet ik bewust niet. We krijgen dadelijk al een beetje te horen welke artiest. Ja, volgens mij komen die dadelijk nog wel voorbij, ja. Oeh, een cliffhanger hebben we, een cliffhanger. Nou ja, van de ene grote artiest naar de andere grote artiest. Want ja, Venlo staat volgens mij ook weer op zijn kop. Ja. Ik zag een hele grote tentoonstelling. Ik heb hem 5 jaar geleden ook mee mogen maken. Ja. Ben je er al geweest? Nee, ik ben er zelf nog niet geweest. Ja. Kan ik nog wel even. Maar Evert Thiele is inderdaad een kunstenaar die is geboren in Venlo. Is daar niet meer woonachtig. Hij woont tegenwoordig in Brugge, is via Den Haag en Antwerpen in Brugge terechtgekomen. Maar werkt al 55 jaar autonoom en heeft zich laten inspireren door de oude kunstenaars. En heeft daar heel veel van opgestoken en dat zie je dus ook echt in zijn werk terug. Hij werkt realistisch. Houden jullie van realistisch werken? Bepaalde vlakken wel, ja. Bepaalde vlakken wel. Ja. Nou, de werken van Evert Thiele zijn heel kleurrijk. Ik heb al voorbeelden gezien. Ik hou er wel van. Het is echt mooi gedaan. Ja, en het is realisme, maar het is ook een stukje surrealisme. Weet je wat dat is? Ja, je kunt je dus echt, alsof het net niet echt is, zo, dat idee. Ja, dat betekent dat eigenlijk, zeg maar, de onderwerpen die zijn dus wel heel realistisch getekend, maar ze zijn soms in een context geplaatst die iets anders oproepen. Dus de droombeelden zijn het. Droombeelden zijn het en daar gaat de tentoonstelling is op die manier ook ingericht. Hij is op gevoelsgebaseerde thema's is die ingericht. Hij is door het hele museum. Het museum van Bommeldam staat dus een half jaar lang. Ja. Van Bommeldam? Van Bommeldam, ja. Dat was toch de vorige keer een Limburgs museum? Dat klopt, ja. Nu is het in Van Bommeldam. Is natuurlijk in principe een kleiner museum, maar ja, hij krijgt wel het hele museum ter beschikking. Oh, ja. Er zijn zoveel werken te zien. Er zijn wel 60 werken ook die bij particulieren hangen in Breukelen ingenomen. Dus je krijgt echt wat anders te zien. Als je nu weer gaat, dan zie je dus nieuwe kunstwerken die je eigenlijk dus normaal
nooit zult zien. Ja. Dus dit is echt een unieke kans. En hij is heel een geliefde kunstenaar. Ja. Misschien weet je het nog wel? Ja, ik vond het toen geweldig. Dus ik wil het nu ook echt wel meemaken. Maar ik zag dat je volgens mij al een tijdslot moet reserveren. Dus het was toen een groot succes. Dus ik denk nu ook een heel groot succes. Dat denk ik ook. Die tijdsloten die zijn natuurlijk niet voor niks gemaakt. En bij de vorige tentoonstelling waren 100.000 bezoekers. Dus hallo. Dan moet je het wel eventjes zeg maar, goed reguleren. Ja. Evertiel is nog in leven. Dat is ook leuk. Ja. Vaak heb je overzichtstentoonstellingen van kunstenaars die al niet meer in leven zijn. Maar hij is nog in leven en hij is nog steeds super actief en maakt werk. Nou, je wil het niet, dat past in een kathedraal zo groot. Van die veeluiken. Ja, het is echt fantastisch. Misschien dat we even kunnen kijken naar een shot van... Heb je iets moois meegenomen? Ik heb iets moois meegenomen. De tentoonstelling heet trouwens De Luiken Open. We gaan de luikjes open doen. Ja. Ik heb natuurlijk 55 jaar geschilderd. Eerst in Den Haag, daarna in Haren bij Vught en toen in Brugge. En ik heb ontzettend veel. Ik heb ongeveer 400 schilderijen gemaakt en 6 veeluiken en duizenden tekeningen. En in vele musea geëxposeerd. En nu sta ik hier na 55 jaar. En het is natuurlijk fantastisch om dat hele oeuvre te overzien. We zien een soort van eerste schetsen. We zien dingen waar u 5,5 jaar mee bezig bent geweest. We zien dingen van 50 jaar geleden. We zien dingen van vorig jaar. Hoe bijzonder is dat allemaal samen? Ja, dat is door je leven lopen. Je loopt door je leven en je ziet eigenlijk... Kijk, eigenlijk zijn het allemaal spiegels. Spiegels van situaties waarin je jezelf herkent. Het is je leven waar je doorheen loopt, dus dat is heel bijzonder, ja. Dat het werk van Evert Thiele veel liefhebbers kent, is niemand vreemd. Toch is zijn realistische kunst niet per se wat de bezoekers van Museum van Bommeldam gewend zijn. Al denkt de conservator daar anders over. Ja, veel van zijn schilderijen zijn gewoon heel herkenbaar. Dus het zijn hedendaagse taferelen, maar toch met die technieken van de oude meesters. En de detaillering in zijn werk, de precisie, dat spreekt gewoon heel veel mensen aan. Het is gewoon echt ook heel goed en knap gemaakt. En dat vinden heel veel mensen heel erg mooi. In 2019 was Thielens kunst voor het laatst te bewonderen in Venlo. De tentoonstelling in het Limburgs Museum trok toen ruim 100.000 bezoekers. Het is een heel ander soort tentoonstelling. Het heeft niks met elkaar te maken eigenlijk. Op de eerste plaats hingen een hele hoop dingen die daar hingen. Die hangen hier nu niet. En we hebben een hele hoop dingen van bruikleengevers losgekregen die nu wel hier hangen. Het is een hele complexe tentoonstelling met heel veel particuliere bruikleengevers. Dus normaal schrijf je een museum aan, dan vraag je, goh, mag ik dit werk van jullie lenen? Meestal is het dan gelukkig ja. En nu moest ik ruim 60 particuliere bruikleengevers benaderen. En die weten niet altijd hoe het gaat, veel uitleggen. En dan ben ik toch wel heel trots als alles dan samenkomt. En hier is het thematisch ingedeeld en daar was het eigenlijk wat chronologisch ingedeeld. Dus daar hingen ook veel oudere werken. Nee, het is een heel andere tentoonstelling. Ik ben in de loop der jaren niet heel veel in Venlo geweest. Dit lijkt me een logische reden om de aankomende tijd vaker hier in Venlo te zijn. Ja, ik ben zeker vaker in Venlo. Ik ga rondleidingen geven, ik ga lezingen geven. We gaan over het werk vertellen. Daar is ook veel behoefte, veel vraag naar. En ik sta open voor allerlei vragen en ik vind het leuk om met het publiek te communiceren. Nou, dat ziet er echt geweldig uit. Ja. Het is echt wel anders dan de vorige keer, wat ik even zo op de beelden zie. Ja, dat komt natuurlijk ook met name door die particuliere bruikleen. De tentoonstelling is nog best wel heel lang te zien. Het duurt nog tot 23 februari 2025. Dan heb ik wel nog één klein vraagje. Ja. Dat is misschien, ik ben een vrouw, hè? Ja. Waarom schildert hij zoveel vrouwen? Oh, ja. Dat is een leuk verhaaltje. Ja. Hij heeft er zelf over gezegd dat hij alle vrouwen die hij schildert, vrouwen zouden kunnen zijn waar hij verliefd op zou kunnen worden. Niet dat hij dat doet, maar het zou kunnen. Het zou kunnen. Dus misschien zien we nog wel ergens gelijkenissen. Dan gaan we allemaal kijken op die schilderijen, wie het is. Of dat nou, ik denk dat je zijn voorkeur eruit kan halen. Als een voorkeur. Oh, spannend. Nou, dan hebben we wel wat leuks te kijken. Zeker. Ja, Jean-Paul, jij vertelde al net dat jullie een evenement dus hebben. 3x11 een planning op de 11e van de 11e. Nou heeft Hanneke net de luiken geopend. Ga jij nou ook voor ons de luiken openen? Ja, ik hou nog even een beetje spannend in het al. Ja, we kunnen je nog niet kietelen? Nee, nog even niet. Verdorie. Nou, dan ga ik door naar Christel. Want Christel, jij hebt wel luikjes geopend. Ik heb luikjes geopend. Ja, op de Bouwse-straat. Oh, daar ben je bij mensen thuis geweest, heb ik begrepen? Ja, klopt. En het was vooral de voordeur die open ging en waar we even binnen mochten kijken. Nou, zullen we hem openmaken dan, die voordeur? Ja. Ik ben benieuwd. Ja.
We zijn hier in Maasbree, waar we binnen mogen kijken bij Martin en Thea Pubbe. Hey, hallo Thea. Christel. Hey. Kom erin. Ja, Gezellig. dankjewel. Oh, wat sfeervol. Gezellig hier. Iets gezellig. Ja, mooi. Hoe kom je aan de inspiratie voor de kleuren van de deuren bijvoorbeeld? Nou, de inspiratie, als ik ergens iets zie en ik vind het leuk, dan matchen we dat met binnen. En of het bij ons past, als ik het leuk vind, vind ik het leuk. Ja, prima. En verder zie ik hier bordjes hangen. Kun je daar iets over vertellen? Nou, eigenlijk al die borden, die zijn allemaal gekoppeld aan iets van vroeger. Die hebben allemaal een herinnering. Bijvoorbeeld die van Unox-worst, die hong altijd bij ons thuis in de keuken boven de deur. En meerdere bordjes hongen bij ons thuis in de gang. Ja, dat vind ik, het verhaal erachter, dat vind ik leuk. En die blauwe kleur, die vind ik ook wel heel mooi bij dat grijs en bij dat geel. Terwijl het heel afstekend is en toch een hele mooie... Ja, dat is een andere sfeer, maar toch wordt het een mooi plaatje in het geheel. Ja. En verder, ik zie hier nog een aantal kannetjes staan. Kun je daar iets over vertellen? De theepotjes, ja, voor mij zijn dat gewoon gezellige items. En ik vind het gewoon heel leuk om ze te hebben. En ze moeten ook altijd met tweeën bij elkaar staan, dat vind ik dan het leukste. Nou, dan lopen we door naar de kamer. Onze woonkamer waar we heel veel zitten. En ik zie hier ook meteen een hele gezellige sfeer. En een mooie afbeelding. Het heet het Vrolijke Huisgezin. En we vonden het thema wel heel erg leuk, maar ik vind vooral de kleurstelling mooi. Die vitrine heeft Martin gemaakt toen hij die kachel bouwde. En ja, daar zitten ook dingetjes in die we tegenkomen op een keramiekmarkt of op een andere locatie waar we wel eens komen. En dan vind ik het leuk en dan komen we erbij. En, een klein privémuseum. Nou ja, een museumpje. Ja, heel schattig. Ja. Zo. Oh, wat een gezellige tuin. Mooi. Leuk met die planten. Heb je groene vingers? Of ik goede vingers heb? Nou, ik werk wel bij de plantenkweker, dus misschien zit er toch een stukje achtergrond in. Maar ik vind het gewoon heerlijk om met de tuin bezig te zijn. En, ja, dat is wel, ik zie het wel terug. Ontspannen. En dan kan op het einde in de herfst nog een lekkere appeltaart gebakken worden. Een appeltaartje, een vijgenboom. Dat is allemaal nog... Heel gezellig, heel knus. Ja, we gaan aan de koffie. Ja, dankjewel voor de rondleiding. Graag gedaan. Nou, het zag er goed uit, Christel. Ja, Heb je dank je. dat appeltaartje nog gehad? Voor mij waren die appeltjes nog niet helemaal rijp. Dat duurde denk ik Maar even. gaat nog komen, gaat nog komen. Ja, gaat nog Wat komen. mij vooral opviel, die mooie gele muur. Ja, ik heb zelf een knalgele keuken. Vind ik fantastisch. Ja, het zijn deuren. Alleen de deuren zijn geel. Ah. En de combinatie met het grijs. En ze hebben alles zelf bedacht. Dus ik weet niet, er gaat dan een koker open volgens mij en dan springen dan allerlei ideeën uit. Dan volgt er weer een bezoekje aan een kringloopwinkel en dan vinden ze dan allerlei mooie vondsten. Ik vind zelf ook het behang heel goed gekozen. Wat in de mooie kleuren zitten erin. Leuke afbeelding, het vrolijke huisgezin. Ja. Past ook wel. En verder hebben ze nog allemaal kleine kunstwerkjes in een soort rijtje onder elkaar. Het is een beetje museumachtig. Als je dan die bordjes er weer optelt en de andere verzamelingen die je daar ziet, dan is het echt een bijzondere woning. Ja, maar op deze manier heb je wel continu, als je door het huis loopt, tenminste als ik zo dat filmpje zie, dat je steeds een blikvanger hebt. Vind ik wel mooi, hè? Dan inderdaad gele deuren met de blauwe bordjes, dan dat schilderij. Ja. Oh, het inspireert wel. Ja, je ziet dat er echt aandacht aan besteed is. En op een hele natuurlijke manier hebben ze dat eigenlijk daar neergezet. Ja, Ja. leuk. Martin vertelde achter de schermen dat hij zelf het huis gebouwd heeft in combinatie met een aannemer in 1984. Zo. Blijkbaar zijn het allemaal een soort van Lego-stenen die op elkaar gestapeld zijn, waar vervolgens cement in is gelopen. Ja. Wat dan een heel stevig huis vormt. Dat is een hele nieuwe, moderne manier van bouwen, lijkt me. Ja, uit 1984. Ja, Dus Ja. het is toch al eventjes... visionair. ja. Ja. Ja.
Nou ja, dat is toch al een toekomstbeeld, of niet? Ja, jij weet meer van wonen in de toekomst. Dus dat is een mooi bruggetje. Ja, inderdaad. Toekomstdenken, dat is wat ze... Doen jullie dat wel eens? Denken over hoe het in de toekomst eruit zou kunnen zien? Qua wonen, misschien qua carnaval. Zeg het maar. Qua kleuren, ja. Qua kleuren, ja. Zeker. Ja. AI, hè? Ja, Dat is wel een thema wat enorm speelt. Ja. Wordt dat onderdeel ooit van de Vastelovend? Deels wel, denk ik. Ja. Maar uiteraard blijft het cultuur en het gevoel, dat zit in de mensen. En dat kan een robot of een machine niet vervangen. Ja, maar daar heb je dus andere mensen voor nodig. En met andere mensen bedoel ik kunstenaars. In Horst hebben ze een project, Horst Futures. En daar willen ze mee bereiken dat de dialoog aangaan met de bewoners. Dat eigenlijk de Horstenaars zelf meedenken over hun toekomst. Dus echt de mensen die in Horst wonen. Omdat je zegt bewoners, dus de inwoners van Horst gaan meedenken met die kunstenaar. Precies. En dat noemen ze dan, het project dus om vooruit te kijken, gaan wij nu even een klein stukje terugkijken. Ja. En dat heet dan Artists in Residence. Afgelopen zomer, juni, juli en augustus, hebben 12 kunstenaars in Horst gewoond. Gewoon in een huis. En zij hebben dus gewerkt aan een project. En dat project, dat heet, ik moet even spieken, dat heet Wonen en Thuis. En, dat was het thema. Het project heet Westenwind Kracht 12. En dat betekent ook dat de kunstenaars dus een aantal dagen in een huis woonden in Horst en werkten. Het huis was eigenlijk een open atelier. Mensen konden binnenlopen en konden het gesprek aangaan. De kunstenaars liepen ook naar buiten, gingen gesprekjes aan. En aan het begin van het project is er ook een pop-up lab geweest waarin de kinderen van het Dendron College een project hebben gedaan. En daar hebben zij al hun visie over toekomst wonen getekend. Dus dat is al een hele tentoonstelling geweest. En na die 12 weken is er dus ook nog een tentoonstelling geweest in Horst zelf, in de gymzaal. En daar zijn eigenlijk alle kunstenaars die daar gewerkt hebben, die hebben daar hun spullen laten zien. Maar het is misschien leuk om even te kijken hoe dat project eigenlijk is opgezet. Ja, want het gaat niet per se om de kunstwerken, maar de kunstenaar wordt gebruikt eigenlijk om de mensen aan het denken te krijgen. Nou, ik ben nu al aan het denken. Mijn mond valt open. Ik wil het wel zien eigenlijk. Er komen 12 kunstenaars hier op bezoek gedurende 3 maanden. Maar telkens zijn er 2 kunstenaars die op bezoek komen. Die krijgen ieder een eigen woning en die blijven 12 dagen hier werken en wonen. En het werken, dat is voornamelijk dus hun eigen praktijk, maar samen met de buurtbewoners. Het project gaat heten Westenwind Kracht 12. Westenwind omdat hier ook een project in de wijk is. Dat heet Westenwind en daar haken wij op aan. Daar hebben we onze atelierroute ook gehad. En Westenwind Kracht 12 omdat hier een wind gaat waaien door Horst aan de Maas. En die gaat van hieruit over heel Horst aan de Maas waaien. Omdat hier gewoon hele goede positieve energieën gaan komen. Met kunstenaars. Eigenlijk is de kunst het middel. En de kunstenaars die hebben dat middel in zich natuurlijk om samen met mensen te gaan werken. Nou, ik vind het helemaal eigenlijk veelbelovend. Maar wat me nou wel opviel in het filmpje is dat zij eigenlijk, ze praat in de toekomst. Ja. Dat is ook de bedoeling. Nou, dit is een project wat nu zeg maar afgelopen is. Ja. Maar Horst Futures, dat blijft bestaan. En ze ontwikkelen steeds opnieuw andere projecten. Dus, en de bedoeling is dat dus over de toekomst nagedacht wordt. En in dit geval de toekomst van Horst natuurlijk. Met de inwoners. En dat doen ze middels allerlei projecten. En er komen dus weer nieuwe projecten. En daar gaan we het vast in de toekomst nog een keer over hebben. Ja, want in de toekomst is er nog iets volgens mij wat jij in ieder geval heel leuk vindt. Namelijk, we hadden het al over 11 november, maar er is ook iets op 1 november. Ja, klopt. De Cultuurprijs. Oh, de Cultuurprijs. Ja, die hebben we natuurlijk ook nog. We gaan hier van de een naar de andere prijs. Ja. De Cultuurprijs is een paar jaar weg geweest, maar dit jaar kunnen we hem weer uitreiken. We zijn super blij dat er heel veel kandidaten zijn. Volgens mij wel 26 kandidaten zijn er aangemeld. En we hebben een winnaar en die wordt 1 november gepresenteerd. Dus van al die 26 kandidaten die gekandideerd zijn,
Is het heel spannend? Is het heel spannend. Ja. Dus het zou fijn zijn als er zoveel mogelijk mensen komen. Maar kunnen we dan nog komen? Zijn er nog kaartjes? Er zijn nog kaartjes, ja. Je kunt via Doc6 Theater Ticket Service kun je een kaartje bestellen. Het is gratis, dus het is een gift van de gemeente aan de gemeenschap. Oh, dus de kaartjes zijn gratis en er zijn nog plaatsen? Ja. Jean-Paul, 3x11, is dat eigenlijk ook gratis? Nee, dat is niet gratis. Er moeten tickets voor gekocht worden. Die kosten €11 per stuk. Oh, wat leuk. Maar er zit wel 3 consumptiebonnen bij. Ja. Er zit nog een gadget bij die je krijgt. Dus eigenlijk is het wel gratis. Maar door de kaartverkoop kunnen we een beetje reguleren hoeveel mensen dat er komen. Ja, en de kaartverkoop gaat via online? Het gaat online, ja. Via de website. Oh, via jullie website. Ja. En die is geopend inmiddels. Oh, die is inmiddels al geopend? Ja. Oh, dus we kunnen al? Ja, je kunt bestellen. We kunnen al. Ja. Nou, je kunt ook stiekem kijken wie er komen. Oh, kunnen we al stiekem kijken? Ja, je zei net, we moeten tot het einde wachten. Nou wachten we ook tot het eind. Prima. Nou wachten we tot het eind. Ja, want ik kan eigenlijk ook niet wachten. Want Christel weet wat de trendkleur is van dit jaar. Dus ik ben wel benieuwd. Ja, dat is een hele bijzondere. Ik ga hem er even bij pakken. Jean-Paul, opletten, hè? Ja. Steeds willen vanavond mee naar huis komen. Ik weet niet of die goed te zien is. Het is een roze tintje. Pastellig. Helemaal pastel zelfs. Een lastige om te combineren. Maar ik vind hem toch leuk om even in de spotlight te zetten, omdat hij zo bijzonder is. Deze heet de Sweet Embrace, zachte omarming. We kunnen het allemaal zien. Met roze is dat niet zo moeilijk. Ik heb daarbij, zouden jullie hem trouwens in jullie interieur willen? Dat vind ik dan een leuke vraag. Ja, ik wel. Ik hou wel van roze. Ja. Ja, ik zou even passen. Dat Ik denk dat het meer is van mijn dochter. Maar, En misschien heb ik zo meteen wel iets, want je kunt hem wel combineren, waardoor hij misschien iets toegankelijker wordt. Ja, maar Jean-Paul, jij vertelde dat je helemaal taupe-fan bent. Het is toch, als je een beetje zo met een schil oog kijkt, is het toch een beetje taupe? Hier kun je wel een goed taupe bij doen. En dan wordt dat taupe krijgt ook een andere dimensie als je hem met taupe combineert. Dus. Ja, Want soms is een klein randje genoeg. Ja. Maar goed, ik heb hem dus hier gecombineerd met een aantal terratinten. Dan gaat hij er zo uitzien. Ja. Dan krijgt hij al een beetje de stoerdere look. Ja, een beetje zo'n Barcelona-effect vind ik dit. Ramblas, dat. Ja, gezellig. Dus dan krijgt hij dus, ziet het er heel anders uit. Met dat groen. Ja, groen doet het ook goed. Want ik heb hem zo meteen ook gecombineerd met groen. Ja. Is dan de roze, hè? Dat is de roze. Ja, hij oogt hier al heel anders, omdat hij op een andere ondergrond zit. En dat hij hier met deze kleuren is gecombineerd. Nou, zou jouw dochter dit doen? Ja, misschien wel. Jawel. Ja. Je vindt het zelf ook. Ja, en dan heb ik hem dus nog met groen gecombineerd. En dat is deze. Kijk. Ja, dat heel anders. Zo wordt hij weer een beetje een allemans vriendje. Ja. En kunnen er meer mensen iets mee. Ja. Nu verwacht ik dat het alsnog een hele erge hardloper gaat worden. En mensen hun hele interieur in deze kleur gaan schilderen. Ik moet zeggen dat ik hem ook niet geadviseerd heb. Maar ik vond hem toch leuk om hem te laten zien. Ik vind hem wel heel vernieuwend. Dat is hij ook. Ja, ik vind het vernieuwend. Het is weer eens wat anders. Ja, precies. Ik vind het gezellig. Wie bepaalt nou die trend, zeg maar? Daar zitten wel mensen mee bezig. Die zijn er gewoon fulltime is hun baan. Okay, ja. En elke verfleverancier heeft wel iemand die daarmee bezig is. Daar worden hele boeken over gemaakt. Okay. En dan wordt ook teruggekeken. En je ziet ook dat die trends weer allemaal terugkomen. Want dat terra wat erin zit, dat zie je nu weer best wel veel terug. Maar wel weer op een iets andere manier dan de jaren 90. Maar hij komt wel weer terug. Dus dat herhaalt zich toch ook wel een beetje. Ja, een vraagje. Is dat ook enigszins gelieerd aan modekleuren? Of is ja, ik vind van wel. Ik zie die pasteltinten in de mode terug. Blauw jasje, dat zag je 10 jaar geleden ook niet zo snel in de winkel hangen. Ja. Als je in woonwinkels kijkt, zie je ook wel pastellige lila vaasjes, kannetjes, kussens. Dat zie je wel weer terug. Ja, het wordt allemaal wat minder grijs dan dat het geweest is. Maar als ik nou zeg, ik wil niet meteen mijn hele muur roze, zou je het dan wel gebruiken juist voor huisaccessoires? Ja, absoluut. Ja, dus de kaarsjes. Ja, wel afhankelijk van de rest. Want ik vind dat kun je niet overal neerzetten. Nee. Ik vind wel dat er dan wel pastellige tinten voor de rest bij moeten zijn. Okay. Of voor kinderkamers. Ja. Is het altijd goed. Ja. Ja, en als je dit met heel donkergrijs combineert, heb je ook weer een heel stoer. Ja. Voor een meisje met een stoer handje. Ja, maar dit is geen babyroze. Nee, absoluut niet. Nee. Nou, leuk. Helemaal leuk. Maar ja, Jean-Paul, nou is er toch iets op tafel gezet. Jij miste de snackjes,
Nou, Christel heeft een snackje gegeven in de vorm van een bord. Dat brengt me dus ook weer terug naar jou, want we zijn aan het einde gekomen van het programma. Dus ja, ik zou zeggen tromgeroffel, of niet? Ja. Wie komen doe maar er? mee, ja, zeker. Ja? Wie komen er? W3 komt. Ja. Kopper. Oetemoord. Oh, heerlijk. Topper. Kwantendieksek. Dat is eigenlijk kapel. Topper. Nou. De Brugges komen. Weers, uit Kessel of Kesselijk. 2 dames komen. Ja. En nog een aantal lokale artiesten. Dus we hebben echt wel een heel aantal artiesten zeg maar, op de rit staan. Goeie line-up. En hoe laat beginnen jullie? We beginnen om 11:11. Dan is de aftrap. Ja. Dan is Dus de inschieten van de Vastelovend. Ja, nou, laat de artiesten goed de keeltjes smeren. Ja, dan gaan wij dat zo meteen ook doen, toch? Zeker. Gaan we zeker doen. Nou, ik wil jullie in ieder geval alvast bedanken voor deze hele leuke uitzending met allemaal leuke items. En ja, ik wil ook de kijker thuis bedanken voor het kijken, want ja, dit was het weer. En als je nou zegt, ik heb er geen genoeg van, meer activiteiten vind je op onze site. Fijn dat jullie er waren en dankjewel voor het kijken. Volgende week zijn we er weer. Tot dan!